jullie kunnen zien, is een fitnesscentrum, sportzaal en zwembad. Allemaal op 1 verdieping. Super handig dus. Verder is het hele gebouw heel breed. En alles gelijkvloers. Je kan overal komen met een lift. Henny? Ja? Waarom vind je het eigenlijk nou zo leuk om hier te sporten? Nou, omdat ik ben toevallig 1 keer in de week weg. Ja. Ik zit er al zo lang op. Dus, en erg goed de beweging, hè? Dus je vindt het fijn om lekker 1 keer in de week lekker hier te kunnen sporten? Iedereen aanraden? Ik vind het leuk. Ik vind het nog steeds leuk, dus... Want hoe lang deed je dit ook alweer? Nou, meer dan 25 jaar. 25 jaar, poe. Ja, Dat is behoorlijk wat. dat zeker weten. Ding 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 dam dam bam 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 bam